3, 2, 1, bam! Op deze manier is de start gegeven voor de jaarlijkse nieuwjaarsreceptie op de Grote Markt van Hasselt. Voor iedere Hasselaar de beste wensen, goede gezondheid. Vooral een goede gezondheid, dat is het voornaamste. En vooral wie rond mij is, en voor u ook. School. This is the sound of sea. Kavakurken vliegen in het rond. Het is mooi weer, maar fris. Dus zorgt het feestcomité voor de nodige antivriesvloeistof. Pompelmoes Genever. Je moet het proberen. Kijk je Oei. De ene heeft al iets meer nodig dan de andere, zodat er af en toe een handje moet worden toegestoken. Traditiegetrouw hebben ook de Verenigde Hasselse Beenhouwers een hapje voorzien. Hasselse Geneverpaté met hazelnoot, smikloot en uiteraard een Hasselse Genever. 1 stukje per persoon is voorzien, maar daar neemt deze heer geen genoegen mee. Even terugspoelen. Ach ja, het moest maar niet zo lekker zijn. De Hasselaren wensen elkaar uitvoerig nieuwjaar en de LNM-band zorgt voor de nodige muziek. Waarom kom je naar een nieuwjaarsreceptie? Wat vind je daar leuk aan? Omdat het gezellig is. Gezellig, fijn. We zijn van de stad, dus we moeten er even ervan genieten. Hè? Het is de eerste keer dat ik kom. Ik woon 4 jaar in Hasselt. En nu ben ik vandaag eens gekomen. Ik vind het heel gezellig. Mag ik misschien een foto van jullie samen maken, ja? Even het glas maar. Het is een gezellige bedoeling, zelfs voor de mensen die moeten werken. En een gelukkige nieuwjaar, hè? Zo ook Annemie Amerika, fotografe van dienst. Wat ik hier leuk aan vind, omdat de mensen wel allemaal goed gezind zijn. Ze vinden het fijn om te komen iets drinken, dus ze zullen geen moeilijke vragen gaan stellen. Ja, klink maar met het glas. Super, ja, dank je. Ja, nu zeker met onze uit in Hasselt willen ze ook wel op de foto's staan. Dus maken we meer zo groepsfoto's of koppels bij elkaar. En dat hebben ze wel graag nu met Facebook. Of ze vragen die ook om die te mailen, die foto's. En gelukkig nieuwjaar. Met kledingje. Het is het beste stadje dans en cul. Mag ik misschien een foto van jullie samen maken? Tuurlijk. Voilà, Pakken wij daarop. maar je moet wel een glas terugvullen, hè? Een vol glas is toch beter dan een half vol, hè? De meeste foto's die ik ook maak, die gebruik ik ook. Dus het is niet van foto's maken, het is niet meer digitaal, ik maak er heel veel. Dat doe ik niet. Ik maak 1 of 2, meestal 1, nu ook met de nieuwsreceptie. Ik kijk zo'n beetje rond, 1 foto en ik ga doen. Ik heb iemand zien staan, we gaan die nemen. Door de jaren dat ik hier kom en dat ik het doe, dat ik veel mensen ook ken hier in Hasselt. En dat is eventjes een babbeltje slaan en dat is altijd, zetten ook meer op een gemak. Ik ga eens gewoon een foto van jullie maken. Ja, maar dan moet je schoon mensen hebben, hè. Anders ga je dat niet, hè. Absoluut. Ik vind het wel goed dat de mensen vragen waar kunnen we die foto's zien, omdat zo promote ik ook wel onze uit in Hasselt. En daar zetten we van alle evenementen onze foto's ook op. En daar kunnen de mensen dan gaan kijken naar de foto's die we gemaakt hebben. Dat is iemand. Pak die vrouw maar eens goed vast, hè. Wij houden van Hasselt. Wij houden van Hasselt. Wat mogen we jou wensen? Wat ik de andere mensen ook wens, haar beste geluk. Goede gezondheid en veel geluk thuis met de liefde. De mensen hier die hier komen, die komen met een goed gevoel, die komen een glaasje drinken. Die zien het formele daar niet van, gelijk wij soms. En op zo'n evenement amuseer ik mezelf ook wel. Alleen gelukkige gezichten dus op de Hasselse Grote Markt. We gaan een kus geven.